Hoe naïef om me in te beelden dat iemand werkelijk geeft om mij. Ongekend verwaand dat iets in mij gelooft dat iemand van mij houdt. Dat een vrouw van haar kaliber een gedrocht als ik vertrouwt. Niet dezelfde klasse, de logica die moet wel passen, niet zo pretentieus. Ding, dom blind schaapje. Lekker blijven dromen, of probeer dromen in te tonen, maak je keus. Ding, waarom denk jij zou hun hart voor jou openstaan? Ik maak mijn portret nu geheel onbeduidend. Het wijst me op wie ik ben tot aan mijn dood. Ik wil niets verbergen. Ik stik en ik maak haar portret nu als twee druppels water. Het mooiste gezicht en een huid van satijn. Een voorbeeld van schoonheid, zo fijntjes en spierig. Haar klasse maakt haar tot de perfecte bruid. Maak haar een dame van stand, dure juwelen. Haar lelijkheid, iets meer dan haar lelijkheid. Deze is altijd gelukkig en trouwt met een man die ze nooit echt zal verstaan. Blijf je nu hopen dat zij toch voor jou kiest? Kijk naar de gezichten, dit hoeft niemand toe te lichten, daar kun je maar smaken. Zou jij je ziel verruilen? Ik help graag ongelukkige meisjes zoals jij. Arm grut dat geheel ten einde raad is. Ik moet zeggen, ik was vroeger niet zo aardig. Zeg maar gerust en afgrijzelijk spreekt. Maar ik kreeg de laatste tijd een beetje last van spijt. Van alle stoute dingen die ik deed. Dus... ik heb toevallig dus die heel speciale gave die mij in mijn jeugd in handen viel. En die gebruik ik dus ook graag voor het, nou ja, donderlaag. De mislukkeling, de loser, de schlemiel. En ik zeg, ja, het leven is zwaar. Zo erg, zo'n hel. Want de een wil dikke lippen en de ander wil vet. En wil ik helpen? Ik dacht het wel. Ja. Om een drankje of een spreuk. En kan ik helpen? Nou en of. Maar een enkel keertje komt de betaling niet goed rond. En dan ken ik geen genade.
over de betaling had. Alleen voor niets gaat de zon op, snap je? Ik vraag je niet erg veel. Kleinigheidje, stel niets voor wat ik van jou wil. Is een paar kilo. Je snapt het, schatje. Bijna niks meer eten. Heel hard korten, geen sociaal leven meer. Maar je bent toch mooi? Je snoetje is toch leuk? Nou, wat denk je dat die mooie vormen van een strak vrouwenlijf je al niet doen? Ha! De mannen daar in bovenland zijn kerels. Zij zien een vrouw het liefst als behang. Zie jij er strak en mager uit, dan ben je morgen nog de bruid. Maar van een dikke vette trien worden ze bang. Terecht! Want de mannen daar in bovenland zijn kerels. Ze zien een vrouw het liefst als behang. Maak geen herrie in het nest en je scoort gewoon het best. Met een volgzaam knikje en een lekker lijf. Dus kindje, ja, het leven is zwaar. Maak je keus, kies voor mij. Ik heb nog erg veel te doen en jij bent toch wel wat je wilt. Het kost zo weinig, alleen je lijf. Ja, het leven is zwaar. Helaas, het is zwaar. Dan ruil het zout maar voor het zoet en ik zou zeggen, oh, pak je kans in deze pen en dan graag een krabbel daar. Jongens, kijk de buiten spinnen hoor. Ik heb het voer al klaar. Want ja, het leven is zwaar. Ik ben boos op mijn lijf. En ik wil gewoon dat alles weer normaal is. Ik wil niet moeten eten om me fijn te voelen. Ik voel me zo ontzettend ellendig. Stel dat ik straks nog steeds zoveel fysieke klachten heb. En ook nog eens 10 kilo's dikker ben. Nou, dan blijf ik dus liever gewoon zo. Want dan zie ik het nut niet in van moeten groeien. Ik zie ook niet dat ik te dun ben. Waarom is het een spring date? Between the sinners and the saints. Saints. Thank you.
ben dik en ik wil weer afvallen. Toch eet ik de hele tijd. Ik voel me zo lelijk en dik en alles zit strak. Ik ben echt een dikke, lelijke koe. Wat ben ik eigenlijk een nep-anorect? Ik faal zelfs in het lijnen. Nul kilo aangekomen. Ik heb het niet gehaald. Ja, nu gaan ze dus om tafel en dan hoor ik morgen of en hoe ik nu verder mag. PS. Ongesteld geworden.